Ja, waar, hou hem vast. Ik is Noah. Wie is binnenkant die telefoon? Alweer, maar ze kunt. Hey, waar Jay? Waar de huis komt? Hou vast. Hey, mijn mochi komt kijken, man. Ja, hier zit de chomi van haar samengebracht en hij chomi zegt ze is mal over jou, bro. Maar oor my. Uh, Sy kan ons aansoek doen vir disability. Hoe dat jy weet dan, ek kan allemaal het dangen. oh, het jy dat toe aan iets aan? Ja, kleren. Oh, alright. Ik ben niet veel verder plan nie. My queen wacht voor mij. Die sukkel van leid zijn nou weer. Die wacht. Die mochi is mijn soulmate. Hij moet treat her wel. Ze is Kosa. Nice. Sê waar ek sê, kos is ek Lele Afrika.